Wave en het wereldkampioenschap voetbal. Kijk en luister op Curaçao.nu en Extra Curaçao. Dit zijn je gastheren Maarten Schakel, Karel Ruiter en Oscar van Dam. Zo jongens, voor de allereerste zon, zee en WK voetbal in de studio van de Curaçao.nu met Karel Ruiter van de Extra. Hi Karel. Hi Maarten, ook je luisteraars, goedemorgen. Ja, ook jouw luisteraars, want we zijn live op Curaçao.nu en op de Extra. Ja, we zijn er en we zijn er klaar voor. Het wordt een paar drukke weken, ook oefenwedstrijden en daarna de eerste WK ooit voor Curaçao. Ja, het is toch prachtig. Oscar, jij ook van de Extra, welkom, fijn dat je er bent, ook in de studio. Dank je. Het is een gezamenlijke podcast eigenlijk van ons, Curaçao.nu en de Extra. Ook heel mooi, ja. Heeft Karl het drukste van iedereen? Ja, nu wel. Ja. Nou ja, Karl moet enerzijds moet hij overal naartoe. Dus hij vliegt dadelijk alweer naar Nederland en naar Schotland. Hij is naar Australië geweest. Hij vliegt dadelijk naar Amerika. Maar hij moet gewoon blijven schrijven. Die pagina's vullen zich niet vanzelf. Hij mag alle snoepreisjes maken, man. Ja, maar wat ik echt geweldig vind. En ik geloof niet dat Karl zich daar heel erg op voorstaat. Maar hij wordt gewoon wereldwijd gebeld. Allerlei omroepen van volgens mij Al Jazeera, maar ook L'Équipe uit Frankrijk. Overal bellen ze hem als deskundige over het Curaçaose voetbal. Dat vind ik wel heel mooi. Door wie ben je gebeld allemaal, Karl? Het afgelopen jaar, zeg maar. Sinds november eigenlijk. Hè, sinds november. Al Jazeera. De Athletic heb ik een artikel voor hun geschreven. Ook Kikker schreef ik ook in Duitsland. Duitsland? Heb je in Duits geschreven? Nee, zeker niet. En Ecuador ook in de Verenigde Staten ook. Dus het is, klopt wat Oscar daarnet zei. Het is iets groots dat we hebben gedaan wat betreft de kwalificatie voor de WK. En iedereen wil weten wat eigenlijk Curaçao erover is. L'Équipe was ook hier. Ja. Ze kwamen hier een weekje. Ja. En hebben ze ook Curaçao leren kennen. Dus het bevolking, ons voetbal. Dus alles erop, alles eraan. En, het is echt... het was niet te geloven, eigenlijk. Maar ja, het is eigenlijk de waarheid. En over 18 dagen begint ons WK. Curaçao de eerste wedstrijd. En als je dan... Kikker is natuurlijk Duitsland. Ecuadoriaanse media heb je ook gedaan. Daar geef je natuurlijk wel allemaal verkeerde informatie aan. Hè? Dat is natuurlijk wel belangrijk om de tegenstander een beetje... We hebben een keeper met een houten been. Die kan niet naar links duiken. Ik zeg... Tahit is rechtspoten. Eigenlijk is hij linkspoten. Ja, doen we ook. Ja. Wat leuk, jongens. Nou, wat fijn dat we er zijn, jongens. Eigenlijk in aanloop naar het WK. We gaan nu 1 keer per week op de woensdagen. Eigenlijk nu dit tijdstip. Dus we hebben nu allemaal mensen zitten. En later zijn natuurlijk ook de podcastplatforms en de streamplatforms op extra.cw en op Curaçao.nu. Wereldwijd. Is het allemaal terug te zien. Ja. Maar goed, in principe zijn we live ook. En nu nog 1 keer per week. En ik denk tijdens het WK moeten we het misschien wel vaker doen. Ja. Hoewel, Karl, jij vliegt naar Amerika, hè? We vliegen op 8 juni. Ja. En we vertrekken, ik zeg het heel met vertrouwen, na de laatste wedstrijd van Curaçao. Het is, ik hoop het ook, niet 25 tegen Ivoorkust, maar daar later wordt onze laatste wedstrijd. Ja, wat verwacht je? Ja. Goeie vraag. En nou eerlijk. Niet wenselijk, maar eerlijk. Ik heb twee antwoorden eigenlijk. Mijn eerste antwoord is met het hart. Wil ik dat Curaçao de tweede ronde behaalt. Maar om eerlijk te zijn is het een moeilijke groep. Tegen Duitsland, een wereldkampioen. Ecuador, een van de beste Zuid-Amerikaanse ploegen. En ook Ivoorkust is een powerhouse in Afrika. Dus het is moeilijk. Maar ik hoop echt met het hart dat ik Curaçao in de tweede ronde ziet belanden. Ja. Ja. Jij sprak Johan Derksen van de week, Oscar. En die zei, jongens, laten we nou niet raar doen erover. Jullie gaan gewoon 0 punten halen. Dat heb ik gehoord. Dat is niet om vervelend te doen. Jullie gaan gewoon 0 punten halen. Dat was wat Johan Derksen zei. Maar ik probeerde hem ook met hem erover te praten. Ja, hij luistert natuurlijk voor een deel. En voor een deel ook niet. Maar als ik met Karl op de redactie van de Extra hierover praat...
48 landen. Het opleidingsniveau van de Curaçaose spelers is niet dat je meteen zegt van dat wordt echt helemaal niks. En we hebben een trainer die tot hele belangrijke prestaties is gekomen. Dus het hart speelt mee hoor, als ik het zeg. Maar ja, tuurlijk. Het zou toch zomaar kunnen dat het op de een of andere manier lukt. Kijk, Duitsland is echt een another league. En ook Ecuador en Ivoorkust. Ik weet dat ze allebei heel goed zijn. Ja. Maar je moet vertrouwen houden. Een gelijkspel tegen Ecuador en tegen Ivoorkust. En we zijn naar de volgende ronde. Ja, ik noem maar wat. Of eentje winnen in de laatste minuut. Weet je wel, Castanier met een treffer op de valreep. Het zou fantastisch zijn. Het zou echt fantastisch zijn. Maar ik heb niet de hoop verloren. En zo iemand als Johan Derksen kan heel makkelijk zeggen, er wordt echt helemaal niks. Ja. Ik hou nog hoop. Ja, maar weet je, die uitspraak, eigenlijk klopt het niet. Want anders zouden we niet praten over Senegal in de WK 2010 nee, 2010 niet, 2002 tegen Frankrijk. We hadden ook 2010 Zuid-Afrika tegen Mexico. Dus eigenlijk hebben we te maken, de WK hebben we altijd de underdog stories. Altijd met een verrassing. Dat klopt. En eigenlijk, om te zeggen, nee, dat kan niet. Ik vind het niet kloppend. Het kan, alles kan. En vooral in deze moderne voetbal. Ik had het toen die tijd met Sneijder in de Legends. Die was op het eiland vorige maand. En ik vroeg hem bijvoorbeeld de nummer 10. Die nummer 10 bestaat eigenlijk in moderne voetbal bijna niet. Die creativiteit bestaat niet. En dat brengt met zich mee dat meer kansen voor die kleine clubs, kleine elftallen. Ja, want bijvoorbeeld nu is het eigenlijk om eerlijk te zijn, die mooie voetbal bestaat niet. Eigenlijk, de resultaatvoetbal komt ten eerste naar voren. En ik denk dat als we goed ons best doen, we hebben dat laten zien tegen Canada en ook tegen Haiti. We hebben gewonnen tegen Haiti en een gelijkspel dat ik eigenlijk in de Gold Cup we hebben die wedstrijd gewonnen. Dus met die doelpunt dat VAR niet terecht van Locadia weghaalde. Ja. Ja. Maar we kunnen tegen goede ploegen spelen. Gaat Dick Advocaat voor om gewoon lelijk voetbal te spelen? Echt, jongens, we gooien de boel gewoon op slot achterin en met 10 man verdedigen. Ja, ik noem het niet lelijk. Ik noem het resultaatvoetbal. Want we kunnen niet gewoon open gaan spelen tegen Duitsland. Dat is zelfmoord. Ja, dus gewoon resultaat. We gaan aanvallend en op balbezit tegen de Duitsers. Lijkt me een goed idee, jongens. Maar kijk, die wedstrijd tegen Jamaica was natuurlijk geen mooie wedstrijd. Maar ze hebben het wel laten zien dat ze heel veel tegen kunnen houden. Ja. En dan kan het soms maar een keer zijn dat ze naar voren toch nog iets halen. Dus ik denk dat als je Dick Advocaat één ding kunt vertrouwen, is dat hij het achterin dichtmetselt. Zeker. En motiveert. Vergeet je niet. Dat is ook zo, ja. Dat kan hij als geen ander. Ik heb even een top 10 meest opvallende overwinningen ooit op een WK. Heb ik even gechatGPT'd. Meest opvallend 1966. Noord-Korea, Italië. Ja. 1-0 voor Noord-Korea. 1990. Argentinië met Diego Maradona tegen Cameroen. Klopt. 1-0 voor Cameroen. Even kijken nou. Senegal-Frankrijk. Die noemde je al in 2002. Met onder andere Zidane natuurlijk bij de Fransen. Afgelopen WK nog. Tegen de wereldkampioen Argentinië. Weet je nog wie daar won? Saudi-Arabië. 2-1. Goed voor jou, Carl. Ja, waanzinnig. Die was de grootste underdog. Want Argentinië had een winning streak 40, 50 wedstrijden, zoiets. Ja. En Saudi-Arabië won die wedstrijd gewoon. En dat zou ik tegen de heer Dirksen zeggen. Alles kan. In de WK is alles mogelijk. En volgens de bookmakers was dat een van de grootste WK-upsets ooit. Die afwinning van Saudi-Arabië tegen Argentinië. De odds volgens de bookmakers plus 2450. Wow. Dus dat is echt echt hemel en aarde, zeg maar. Dus dan kunnen wij met 6-0 winnen van Duitsland. Als dat kan, toch? Ik heb €5. Ik zet €5 aan de kant en 100% voor Curaçao dan. Ja. En er wordt ook nog gerefereerd aan Haiti. Hè? Dat was niet de eerste
laatste Caribische deelnemer. Dat was Cuba, heb ik in een artikel van Kou gelezen. Maar in 1974 wonnen zij ook tegen Italië. En daarna verloren ze alles. Maar ja. Het kan. En weet je, Maarten, dit is ook belangrijk wat Oscar zegt. We gaan naar een WK als alleen de vijfde Caribische eiland ooit. Waanzinnig, hè? Wat hadden we? Trinidad en Tobago onder Beenhakker. Ja. Jamaica natuurlijk laatst. We hadden ook Cuba. Cuba was de eerste. 30, Cuba was de eerste. Maar dit is groot, man. Dit is groot. En deze WK zal bijzonder voor ons zijn. Want er zijn veel dingen die samenkomen. We hebben de oudste bondscoach ooit. Ja. We hebben de enigste vrouwelijke dokter in de WK. Echt waar? Ja. Echt waar? Suzanne Huurman. Ze is top. Ze werkte bij PSV en ook Real Madrid. Ze is top of the line. Zij is gebleven na Fred Rutte, zeg maar. Ze kwam samen met Rutte en goede beslissing van de bond en ook advocaat om met haar te kunnen blijven. Ze is top. Ik ga eens kijken of wanneer ik daar ben, je haar kunt interviewen. En ook Oscar. Ze is top of the line. Goed zo. En ook, obviously, zijn we de kleinste land ooit in een WK. Dus vele dingen komen samen in deze WK voor Curaçao. En we zijn, hoorde ik, maar dat heb ik niet bevestigd, het enige land dat de hele verblijf in Amerika alle vrouwen en kinderen toestaat in het hotel. Al die anderen zitten afgezonderd. En Curaçao heeft ervoor gekozen gewoon open te staan ervoor. Ja, maar dit is wel de advocaatmethode. Want iedereen liep me toch een beetje te klagen over Rutte. Die 2 wedstrijden die er was. Dat was toch een strakker regime. Hè. Ze mochten, een van de dingen waar het over ging op Radio 1 volgens mij in Nederland. Ze mochten niet meer naar de KFC. Ja. Dat was een ding, daar is nog over gemopperd destijds. Ja, Rutte is zo streng. En er wordt dat KFC-verhaal natuurlijk enorm uitvergroot. Want dat is natuurlijk een juicy verhaal, weet je wel. Ja. Die spelers van Curaçao gaan gewoon naar de Kentucky. Maar dat mocht dan niet meer. Maar dit is natuurlijk het advocaatregime. Advocaat die begrijpt dat hij op Curaçao iets meer... Ja, maar ook moet toestaan. Dat ze als ze lunchen of dineren in een hotel niet apart zitten, maar gewoon tussen de andere gasten van het hotel. Dat vinden de spelers leuk, gezellig en advocaat gaat er helemaal in mee. Die heeft trouwens ook een hele lange ontwikkeling meegemaakt, want vroeger deed hij dat helemaal niet. Maar het klikt, het past op de een of andere manier. En ja. Ik heb toch wel het gevoel dat advocaat sinds dat hele gedoe, dat hij weer terug is en dat hij weg was en de hele rel. Ik heb het gevoel dat hij veel minder toegankelijk is geworden. Ook voor pers en zo. Hebben jullie nog geprobeerd om hem te benaderen? We hebben hem gesproken tijdens die persconferentie. Maar het was echt beknopt in zijn antwoorden. Ja. Hij wil het er ook niet over hebben. Ik heb Vincent Schildkamp, dat is natuurlijk de opvolger van Kees Jansma. Mensen die ESPN kijken, die kennen hem wel als commentator. Ja. Ik heb hem een bericht gestuurd. Dus luister, kunnen we nog iets doen in aanloop? Gefeliciteerd met je nieuwe job. En ik zou het leuk vinden. Kijk uit naar een samenwerking de komende tijd. En weet je, wij op Curaçao zijn gewend om ook even wat aardigs te sturen, toch? Ja. En dat moet ook, want je moet zo'n relatie met iemand een beetje opbouwen. We kennen elkaar ook niet verder. En die Vincent, die kwam daar met een heel zakelijk appje. Ik kan het je voorlezen wat hij stuurde. En dat is niet onaardig, maar het geeft wel aan wat de... Even kijken. Dus ik stuurde namens hij Vincent Maarten Schakel je congrats met je nieuwe uitdaging. Even voorstellen, we zijn een goed gelezen, goed beluisterd nieuws- en mediaplatform. Met een goede nieuwswebsite en een radiozender. Ik hoop dat we de komende tijd soepel contact kunnen hebben. Kunnen we contact hebben met Dick. Hoi Maarten, na de persconferentie van eerder vandaag zijn er geen mediamomenten meer tot 28 mei. Dan is er een persdag in Noordwijk. De persconferentie van die dag zullen we ook streamen. Vriendelijke groet, Vincent. En ik denk maar, niet even, aangenaam, wat leuk. Nou, wellicht spreken we elkaar. Nee, gewoon zo zakelijk. En dat is misschien, ben ik wel te soft en is dit gewoon een manier hoe het gaat in Nederland. Wat is jullie ervaring met jullie contact? Nou, als ik daar iets over mag zeggen, dat is wel de wijze waarop het in Nederland gaat volgens mij. Maar bijzonder was dat Kees Jansma op een hele andere manier met de pers... vond ik ook. Ik wil niet zeggen dat hij meteen met de arm... Ja, hij stond wel met de arm meteen over sommige collega's. Hij was heel open en paste precies in die lijn van Dick. En zeker als je zelf uit de journalistiek komt. Ja. Dan zit je ook nog een beetje aan onze kant, weet je wel. We begrijpen elkaar. Ja, ik denk, ik heb vanochtend eigenlijk een appje gekregen. Wat betreft accreditatie en dergelijke. En heeft toch, ik zeg het zakelijk, maar toch niet brutaal. Ik zeg niet zakelijk een appje gestuurd. Ja, Karl, dit en dat, die kun je aanspreken. Die speler. En ja, ik zei nee, maar ik had die spelers niet gevraagd om hun te interviewen. Maar hij zei nee, we hebben veel interesse voor de spelers die ik eigenlijk op mijn lijst had. En dan is hij
later kun je gewoon rustig doen. Maar nu, doordat er te veel aanvragen voor bijvoorbeeld de Bakuna's en zo. Dit was Vincent Schildkamp. Ja. Dus ik vond hem wel zeker zakelijk, maar niet zoals Kees. Maar ik denk het heeft te maken met de aanpassingperiode voor Kees. Maar in het begin, toen Kees in 2024 hier aankwam, was hij ook een beetje, weet je, toch niet zo open. Maar daarna ging hij me appen. Kom je daar bij de persconferentie? Wie heb je dan nodig? Gewoon, maar dat duurde een tijdje. Oh, wow. Je hebt echt wel een special treatment. Dat heb ik nooit gehad, dat soort appjes van Kees Jansma. Jij wel, Oscar? Nou goed, jij was natuurlijk ook niet op straat veel met dit soort... Nee, maar elke keer als ik met hem contact had, was hij wel heel erg aardig. Maar zeker. Ik heb heel prettig gevonden. En nog één ding over advocaat. Dat hij zich nu wat sluit, is wel door zijn hele carrière. Als het een beetje tegen zit, is het net zeg maar, ik weet niet hoe het zeedier heet. Een mossel. Een mossel dat hij zich even sluit. Dat is wel echt advocaat. Dat hij nu ook niet met SBS6 wil praten, omdat Johan Derks iets gezegd heeft over de reden dat hij terugkeert. Ja. Dat hoort bij zijn karakter. Ja. Zullen we het daar eens over hebben? Jij hebt toch geïnterviewd, Johan Derksen? Kostte dat veel moeite om te pakken te krijgen? Want hij had natuurlijk helemaal geen zin om zich te verantwoorden. Dat kan me voorstellen. Die man die praat tegen iedereen. Dat is echt een gezellige klets, als je het zo mag zeggen. Oh, toch wel? Ik heb hem niet als ongezellig ervaren. Heb je hem als een seniele oude man ervaren? Nee, en ook niet zoals sommige mensen op Facebook schreven als een vieze oude homo die het eiland niet af meer zou mogen. Ik hoop dat hij verdrinkt, schrijven sommige mensen. Wat erg, die comments. Ja, maar nee, het interview dat was geregeld met iemand van, en ik kijk nu even naar collega Dirk, dat was met iemand geregeld van Talpa, geloof ik. Ja, en ik kreeg een plaats en een tijd en daar zat meneer Derks een sigaartje te roken. Op zaterdagochtend eerst een beetje gekletst, toen een interview gedaan en daarna nog verder gekletst. Nee, die man die is niet op zijn mondje gevallen. Die reageert overal op. En, maar hij lulde zich er wel onderuit. Laten we eerlijk zijn. Kijk, hij heeft natuurlijk, waar het om ging, de uitspraak waar iedereen over gevallen is. Curaçao, dat is een roversnest. En als je daar een steegje in loopt, dan vinden ze je nooit meer terug. Dat is ongeveer wat hij gezegd heeft. Steegje, verkeerd steegje in loopt, vinden ze je nooit meer terug. En hij heeft het nooit naar zijn zin gehad. Ik vond het nooit leuk. Nee, maar ja, ik snap, we werken bij de commerciële televisie. Hè? En goed, toen kwam er zo'n betoon. Ja, dat moeten we wel. Maar goed, en toen zei hij tegen jou... Nou ja, misschien kun je het zelf best uitleggen. Wat was zijn reactie? Wat bedoelde hij met die uitspraken? Hij zei dus... we hebben het allemaal gezien wat hij daar in de studio in Nederland gezegd heeft. Het is een roversnest. En nu zei hij, nee, dat is verkeerd begrepen. Ik heb Curaçao niet als roversnest gezien. Maar de Nederlandse patjepeers... die dan met foute horloges, auto's... Dure zonnebril en dure auto's. En dure vrouwen met neptieten rondlopen... en geen belasting betalen. Dat zijn de rovers. Dat zijn de rovers. Hebben wij dat dus al die tijd verkeerd begrepen. Zal wel. Geloof je er iets van of niet? Ik heb weinig mensen gezien die dat daadwerkelijk geloofd hebben. Maar ik heb hem in dat interview volgens mij 2-3 keer gezegd. Dus je hebt niks tegen Curaçao, maar alleen tegen die... Ja, zo was het verhaal. Ja. Dit gelooft toch helemaal niemand? Maar goed, dat is natuurlijk ook jouw rol als journalist. Is niet om hem net zo lang doorheen te douwen totdat hij toegeeft. Ik wilde weten wat hij met die uitspraak bedoelde. Ja. En dit is zijn uitleg. Maar jij legt dat bloot. En vervolgens is het aan ieder om daarop te reageren. En het is inderdaad, het is hard gegaan op social media. Het is heel hard gegaan. En daarbij kwam toen nog, ik zei het was zaterdagochtend. Zaterdagochtend heeft ook de FFK dat persbericht naar buiten gebracht. Waarin niet de FFK het t-shirt aan Derksen heeft overhandigd. Maar 2 bestuursleden. Maar 2 bestuursleden van de FFK. Ja, en het t-shirt stond al op eigen houtje. Nou ja, er stond al Derksen achterop. Nee, dat hebben ze live verdrukt, heb ik gezien. Oh, dat hebben ze live gedrukt. Dat kunnen ze doen in de voetbalshop. FFK zegt dat het 2 bestuursleden waren. Dat het dus niet officieel van FFK was. Derksen zegt dat aangekondigd was dat Gilbert Martina daarbij aanwezig was. Maar dat hij uiteindelijk niet gekomen is toen hij Derksen zag. Ja. Maar dan kunnen dus 2 dingen aan de hand zijn. Of FFK probeert zich er nu onderuit te wurmen. Ja. Dat is optie 1. Of optie 2 is Gilbert Martina heeft zijn eigen bestuursleden niet in bedwang. Want die gaan allemaal exercities doen. Hè. Kom, wij gaan met Johan Derksen iets leuks doen. Ja. Terwijl Martina er niks vanaf wist als voorzitter. En het is ook helemaal, het was niet goed georganiseerd. Er was geen microfoon, dat moest nog geregeld worden. Dus het lijkt een beetje hapsnap, zeg maar, op zijn laatst. Maar het feit is dat sommige mensen zeggen, en dat begrijp ik heel goed, had dat t-shirt aan iemand gegeven die met heel veel liefde en respect altijd over Curaçao gesproken had. Dat zou wel leuker zijn geweest. Toch? Hè? Ja.
Kijk, iedereen loopt om op over Johan Derksen. En wij vinden er allemaal wat van. En het is nou niet de meest positieve man. Zeker niet als het om Curaçao gaat. En daar maakt hij het ook zelf naar. Hij maakt het er helemaal zelf naar. Ja. Aan de andere kant kun je ook zeggen... Luister, en dat weten een gemiddelde rapper, die weet dat ook. Commotie is promotie. Ja. En onderaan de streep... Ik bedoel, als iemand anders had gestaan... hadden we het er nu niet over gehad, waarschijnlijk. En heel veel mensen kijken. En in de Nederlandse pers ook niet. Dus deze man veroorzaakt wel iets. Ja, hij creëert. Hij is een aandachtsmagneet. Dus is dit achteraf misschien toch gewoon een slimme move? Ik denk dat in zijn innerlijk het feit zit dat never waste a good crisis, never waste Mooie uitspraak, hè? Nou ja, dat is niet van mij. Maar nee, dat weet ik bedoel, hij probeert alles wat er speelt op te blazen. Dat het op Facebook en op de sociale media aandacht krijgt. Want hij heeft ook een discussie gehad met taxichauffeurs die hem herkenden. En het ook niet leuk vonden wat hij zei over roversbende. Oh ja, die hadden iets tegen hem gezegd. Ja, maar vervolgens werd dat uitvergroot. En dan staat er, hij moest rennen voor zijn leven. Weet je, dus alles wordt... Ze wilde geen taxirit aanbieden in elk geval. Ik ken wat taxichauffeurs die kunnen misschien wel wat grofs gezegd hebben, maar rennen oma. Ik zie Ik zie Johan Derksen ook niet rennen, eerlijk gezegd. Ja, maar ik was daar vorige week, donderdag was het denk ik, die opening van officiële van die nieuwe shirts. Het begon om nabij 9:15 had Gillo Martina die opening van die shirts. Toen was hij er nog wel, Martina. Ja. En om 9:15 waren we allemaal weg. Dus de lokale pers. Ik ging live op de Extra met die opening. En daarna, bijna 10:10, gingen ze alles in orde zetten. En zag ik de mensen de bestuurders van de FFK? Nee, die Fine Shop. Die Fine Shop, voetbalshop.nl. Ja. Gingen ze alles netjes zetten en dan ging ik weg. En bijna een uur later, dan zag ik Johan Derksen daar. Ja. Ongelooflijk. Dus alles gebeurde binnen een uur, was alles netjes gezet en opeens Derksen daar. Maar ik heb 1 foto gezien van Gilbert Martina bij die fanshop, maar wel 80.000 filmpjes met Johan Derksen. Dus kijk, ik denk conclusie misschien, dus het laatste wat we erover moeten zeggen, conclusie, we hoeven hem niet aardig te vinden, maar we kunnen hem wel slim gebruiken om ons bereik te vergroten. Is dat het? Ja. Maar je wil gewoon vriendelijke woorden over Curaçao graag horen. En wat hij gezegd heeft is hoe je het ook went of keert. Je kunt wel zeggen van het zijn de Nederlanders. Maar Roversnest, dat doet me denken aan Hero Brinkman 20 jaar geleden. Die zei dat het allemaal corrupte boeven waren hier zo. Zo zou ik niet graag over Curaçao horen praten. Johan Derksen op Curaçao. Er staat dan ook op Puna-blog. Dat is volgens mij naar aanleiding van jouw gesprek. Johan Derksen op Curaçao opnieuw geconfronteerd om Roversnest-opmerking. Hij zegt, dat zie je aan de gouden kettingen. Ja. Dat ze niet deugen. En gouden horloges. Ja. Goed. Genoeg hierover. Carl, jij gaat naar Schotland, hè? Ja, klopt. Vanavond vliegen we naar Nederland. Dan komen we daar bij 12 uur 's middag donderdag. Op donderdag, ja. En gaan we direct of de trein of Uber naar of de fiets. Nee, fiets niet. Nee. Ik moet toch... ik weet niet of ik nog kan fietsen, maar in ieder geval... Je moet rennen voor je leven, denk ik. Carl. Dat is Carl Ruiter. Bekende sportverslaggever. Rent voor zijn leven in Nederland. Ja. Wat heb je over Nederland gezegd? Ja, nee, dat klopt niet. Ik bedoel de Curaçaoenaars die daar aankomen. En een uitkering trekken. Ja, precies. Ja, maar daarna moeten we naar die persmoment. En hebben we interviews ingepland. Met een paar spelers. En daarna die persconferentie. Daarna die persconferentie hebben we gelegenheid om een training bij te wonen. Van de Nationaal Elftal. En daarna alweer vertrekken. We moeten dan 's avonds vliegen naar Glasgow. Maar je hebt geen seconde. Dus je komt 's ochtends aan. Je moet meteen naar het elftal. En dan 's avonds nog moet je door naar... Jezus, maar wanneer ga je slapen dan? Ik hou dat nooit vol. Dat is een goede vraag. Ja, dat hebben we ook meegemaakt in Australië. Dat was heftig, man. Dat was 100%. Ik duurde
bijna een week met die jetlag. Ja. En ik denk, nu is het een beetje niet zo strak als Australië. Maar het wordt wel iets om bij te wonen. Die trainings, die persconferenties. Ja. En direct in te stappen om door te blijven gaan naar Glasgow. En dus het wordt wel iets. Ik hoop wel dat ze een beter resultaat halen tegen Schotland. Puur voor het zelfvertrouwen dan tegen China en Australië. Want daar ging het natuurlijk nat. En dan hadden natuurlijk al die spelers hadden een jetlag na 32 uur reizen. En onder Rutte die van alles wilde uittesten. En ze kennen elkaar nog niet eens, weet je wel. Ja. En nu tegen Schotland, speelt ook op het WK. Wordt gezien als een goede tegenstander. McTominay is een goede speler. Ja, topspeler. Was, Napoli, toch? Ja, Napoli. Vorige seizoen was hij uitgeroepen tot beste speler van de Serie A. Dus, bedoel maar. Ja, ze hebben ook Andy Robertson, linksback van Liverpool. Ze hebben talent. Maar gisteren had ik een interview met een sportcommentator van Schotland. Hij zei, wij doen het ook niet zo goed. Oh, gelukkig. En dus hebben ze ook in zijn gedachten dat ze hopen voor een goede wedstrijd tegen Curaçao. Want ze willen de volk wil iets goed zien van de nationale elftal voordat ze vertrekken. Ja, is het voor hun een uitzwaaiwedstrijd? Ja, klopt. Oh ja. Ja. Het is ook een beetje een cover your ass comment. Wij doen het ook niet zo goed. Weet je, als ik ergens aan een dominotafel aanschuif en zeg, kun je domino eens? Ja, ik kan tot 6 tellen, weet je wel. Dus dan kan alleen maar meevallen. Ja. Dus zorg maar dat de verwachtingen heel laag zijn. Downplayen, ja, precies dat. Ja. Maar wat ik nog aan Carl wilde adviseren is als hij in Schotland is op donderdag, vrijdag meteen een heel stevig ontbijt te nemen. Dan ben je er weer helemaal goed. Een echt Schots ontbijt. Ja. Maar wat ik nog wilde zeggen over Dick Advocaat. Hij zei tijdens die persconferentie afgelopen maandag dat Rutte in Australië relatief hoog op het veld stond. Eigenlijk is dat best wel toch wel een kritiek wat hij heeft gehad. Want Advocaat wil nooit hoog op het veld staan. Die wil altijd laag, verdedigend zeg maar in normale mensentaal spelen. Dus ik verwacht ook tegen Schotland dat hij heel laag gaat staan. Verdedigen en dan snel uitbraken. Ik denk dat die wedstrijd zaterdag een goede beeld gaat geven wat we in de WK gaan doen. Ja. 100%. Meer dan tegen Aruba. Tegen Aruba zal het anders zijn. Maarten en ik kunnen gewoon gaan spelen. Ja, denk het ook. Ja, maar niets tegen Aruba. Rennen voor je leven op het veld. Niets tegen Aruba, maar niemand gaat die wedstrijd 100% spelen. Nee, want, geen blessures. Precies. Ja. Niks tegen Aruba, 100% niks tegen Aruba. Nee. Maken, want dan kom je Aruba niet meer in. Ja, klopt. Moet rennen voor zijn leven op Aruba. Dat is, Maar Dick zei iets ook, want ik vroeg eigenlijk, ik wilde weten over 3 centraal verdedigers gebruiken of een normaal 4 een back 4 of 3 centraal verdedigers. Ik wil niet verklappen, duidelijk, dat is ook duidelijk. Mm-hmm. Maar in Australië had Rutte dat wel geprobeerd. En om eerlijk te zijn, ging het niet zo slecht met Leandro Bacuna als een soort libero tussen de 2 centraal verdedigers en 2 wingbacks, laten we zo zeggen. Ik weet niet of Dick het ook gaat gebruiken, maar om eerlijk te zijn zou het best wel goed als bijvoorbeeld Dingoré of iemand van de staf hem zou aanraden, dat ging niet zo slecht. Of ook de aanvoerder Bacuna. We speelden niet zo slecht met een soort libero in de elftal. Dus. Maar ja, Dikke is de bondscoach. Hij moet zelf zien wat er het beste zou zijn voor de nationale elftal. Maar om eerlijk te zijn, zou het goed zijn of we zoiets gaan gebruiken. Vooral tegen Duitsland. Maar hij gaat niet dingen testen en dat het dan kan mislukken. Hij wil gewoon een resultaat neerzetten. Want hij weet dat na die 2 nederlagen in Australië het heel belangrijk is dat Curaçao dadelijk met trots op deze wedstrijd terug kan kijken. Ja, klopt. Ja. Spannend, jongens. Hebben jullie die NOS-bijdrage gezien van de week? Dat ze aan het trainen waren in Noordwijk en dat er allemaal mensen op de tribune zaten. Ja. Ik vond het heel ontroerend. Dat is natuurlijk echt wel iets wat de geschiedenis ingaat. Hè. Het gaat echt gebeuren. En
Ik bedoel, de graadmeter is niet dat we op het Nederlandse nieuws zijn, maar dat soort bijdragen is toch wel iconisch. Het is, ik heb mensen gelezen of gehoord die hadden tranen in de ogen toen ze het zagen. Dachten, ons Curaçao, weet je wel. Ja. Dit is hoe ver we gekomen zijn. Het gaat echt gebeuren nu. Ja, dat is mooi. En weet je wat ik leuk vond? Toen ik klein was. Ik ben nog klein eigenlijk. Niet in lengte hoor. Ja, maar zag ik de Nederlandse elftal in Noordwijk aankomen. Huisterduin. Trainen. Dus was het totaal anders. Want het was rustig. Maar hier, de beetje saai zelfs. De Curaçaose invloed. Zag je braasband, muziek telkens. Iedereen dansen. Ja, te gek hè. En 2000 man daar bij Noordwijk bij de training. Ja. 2000, dat is ontzettend veel voor een training voor Curaçao. Nooit heb ik zoveel mensen zien aankomen voor een trainingscamp of een training van de Curaçaose. Zowel jullie Curaçao die in Nederland wonen als Nederlanders zelf ook. Die vinden het ook leuk. Zijn ook nieuwsgierig. Handtekeningen jagen en zo. Maar dat is wat je zegt, Maarten. Het is heel speciaal. Die uitzending van NOS is natuurlijk heel veel bekeken. Extra die was ook met een live, hoe zeg je dat? Video van daar. Dat ook heel veel bekeken werd. Marco Willems, toch? Jullie collega. Ja. Maar dat Curaçao die vrolijkheid brengt, die trots brengt. Mensen die bijna emotioneel worden om het feit dat Curaçao zich presenteert. Dat is wat we nu zouden moeten horen. En niet of de Nederlanders rovers zijn of Curaçao's rovers zijn. Hier moeten we nu echt op focussen. En dat wordt gewoon iets heel bijzonders. Wat denk je dadelijk van de Antillianen die in het Verenigd Koninkrijk leven en misschien naar Schotland gaan. Ja. Die in Amerika zullen gaan kijken. Ik ken er toevallig één. Jonathan Copra, die rugbyspeler. Ken je hem of niet? In Newcastle. En weet je de grap is? Afgelopen weekend kwam ik hem hier tegen op het strand. Dat is op vakantie. Dus hij mist net die wedstrijd. Ja, ik zat in de UNA samen met hem. Dus ik kende hem. Ja. Maar weet je, het is gekhuis daar. Bijvoorbeeld in Rotterdam gaan ze met de bus daar. Ze gaan daar een kliniek halen. 6 of 8 bussen. Volle bak. Gaan ze 11 uur rijden. Naar Schotland. 11 uur om en dan gaan ze door de kanaaltunnel of zo? Ja. Oh, wauw. Volgens mij is het nog wel langer, joh. Het is echt lang, want je moet eerst naar het zuiden en dan inderdaad de kanaaltunnel door bij Dover en Calais. En dan weer helemaal terug door naar boven. Ja, het is echt een flink stuk rijden, hoor. Ja. Maar wel super gaaf. En wat ik ook heel leuk vind voor Curaçao, als we het toch over positieve dingen hebben. Je hebt het over die aankomst bij Huisterduin. Ja. En de Nederlandse voetballers en voetballers van veel andere landen. Het zijn grote landen. Het zijn natuurlijk allemaal, die komen daar aan. Anoniem. Die Curaçaose jongens die komen aan. De helft van wat er staat, ze kennen elkaar allemaal. Hey, hoe is het? Hey, Damitio, weet je wel. Het is echt gewoon... het persoonlijke karakter is natuurlijk ook wat het uniek maakt. Hè? We zijn zo'n mooie community. Weet je, die heeft nog met die op school. Je zegt het net, ik heb met die op school gezeten. En met die zat ik op de UNA. En weet je, en dat is natuurlijk met deze gasten ook. Dat kent elkaar ook allemaal. Ja, toch? Je krijgt het ook telkens, de supporters. Telkens, bijvoorbeeld wanneer ze hier op Curaçao trainen voor een interland. Er was een keer een bekende persoon hier op het eiland kwam aan en zei: jij bent de zoon van dit en dat. Dit en dat woonde hier samen met mijn neef. En mijn neef was een goede vriend van je grootmoeder. Dat wordt gewoon... iedereen standboom komt voorbij. Dus een familie van iedereen. Dus één grote community die iedereen samen en zijn familie. En dat is ook belangrijk, weet je, Maarten, voor ons nationaal elftal. Want telkens vragen ze me, wat is de beste kwaliteit van ons nationaal elftal? Ik zei het telkens, het heeft niet te maken met voetbal. Het heeft te maken met hoe ze als een familie omgaan. Ze zijn broers van elkaar eigenlijk. En dat is onze strongest point in de selectie. Dat is onze superpower in onze nationale elftal. En ook sommige dingen voetballend, ja, klopt toch. Maar ja, we hebben te maken met voetbal. Maar onze grootste superpower is onze familieverband. Dat is ontzettend groot in onze elftal. En als je dat ziet, hoe dat gegroeid is. Ik ben meer dan 20 jaar geleden met het toen nog Antilliaanse elftal naar Honduras gegaan onder Pim Verbeek. En dan had je allemaal eilandjes binnen. Hè? Die kwamen uit Nederland, die voetbalden op Curaçao, die voetbalden daar. Was helemaal geen team, was helemaal geen eenheid. En je ziet, jij weet dat beter, in de afgelopen 20 jaar is er zoveel veranderd. Maar dat heeft uiteindelijk tegen geleid dat er een troep mensen zitten. Ook de oudspelers zijn nog steeds heel erg betrokken bij de huidige selectie. Dat is heel mooi. Bijvoorbeeld Leandro Bacuna was
heel belangrijk in wat Oscar daarnet zei. Bijvoorbeeld toen die tijd nog steeds gingen ze de Europese jongens iets anders behandelen. Anders behandelen. Ze kregen andere premies. En Bacuna zei, samen met onze aanvoerder toen die tijd, Cuco Martino, absoluut niet. Nee. Die Curaçaose jongens betalen jullie dezelfde premie, geven ze dezelfde treatment, alles. Want we zijn één grote familie. Dat is echt wel niet twee groepen spelers. Ja. En dan veranderde de selectie tot een familie. Samen met ons grote held, keeper Sergio Pieter, die jammer genoeg in een lelijke manier om het leven is gekomen. Ja. En die herdenken ze nog steeds. Ja, Daar nog wordt nog steeds. steeds En bij ook dat hebben ze omgedraaid. Hoe tragisch het ook is tot iets waar ze kracht uit halen. Ja, weet je wel? dat klopt. Want ik had een interview in Australië met Kenji. Hij noemde Pieter op. Pieter was de eerste die dromen begon. Hij zei telkens, we gaan naar de WK. We gaan naar de WK. Hij was een lokale speler. Dus niet eens een top Europese speler. Maar hij bleef zeggen, we gaan naar de WK. En ze herdenken hem telkens wanneer na die gelijkspel in Jamaica, zijn naam werd telkens genoemd. Ik had een momentje daar op het veld met Eloy. Eloy noemde, dit is Pieter. En Bacuna, de aanvoerder ook. Dus hij is... Ze herdenken hem telkens en dit is ook iets dat... Prachtig dat ze daar kracht uit halen. Zie je in Nederland ook een beetje met die Abdelhak Nouri, weet je wel. Die wordt ook nog steeds... die is niet eens overleden, kun je nagaan. Maar daar wordt steeds wordt daar toch nog bij stilgestaan en kracht uit gehaald. Het is echt wel een community. Kenji Goredi had het erover. Of zoals de NOS hem noemt, Joshua Brenet. Ja, dat zag ik. Ja, dat is nog even... Heb je dat gezien? Die titels onder in beeld. Een van die Bacuna's was Gerald Margarita, toch? Ja. Judy, ze hebben het gewoon... jongens, ja. God, one minute of fame, weet je wel. Ja. De regisseur... Ze hebben het aan het einde van het NOS-journaal hebben ze het recht gezet. Heeft de presentator nog iets erover gezegd. Dick Draaier was ik heel boos over. Dick is natuurlijk correspondent van de NOS. Die heeft al vaker gezegd, jongens, als jullie met zoiets bezig zijn, bel me even dat ik het check, toch? Weet je wel. Maar ja, dit is gewoon haast. Maar gewoon mega slordig natuurlijk. Daarom nam ik ook... En respect, weet je, Curaçao's, het zijn net Chinezen. Ze lijken allemaal op elkaar, weet je wel. Het is, echt, het is toch erg dit. Als ik bij een persconferentie kom, word ik ook wel eens... Daarom nam ik Wayne Gretzky kwalijk bij die loting. Oh ja, Karaku. Ja, want dat is iets dat ze... trainen een paar dagen voor die loting. Ja. En toch zei Kuraku, dat is niet goed toch? Ja. Maar nog één ding wat je net zei over herdenken van Pieter. Het emotie binnen het team. Ja. Dick is natuurlijk tot in zijn vezel een hele emotionele man. Die herkent dat op de een of andere manier. Daarom klikt het ook zo goed. Want dat hebben we vaak genoeg gezien. Als het maar een beetje spannend wordt, begint hij te huilen. En is hij emotioneel. Ja. En dat klikt op de een of andere manier. Ja. En ze hebben ook... 's morgens gaan ze in gebed. Ze hebben 3 à 4 mensen die gebed doen. Kenji. Die zei van, ik heb mijn Bijbel bij me. Meer heb ik niet nodig. Ik ga ook gisteren heeft een meneer me geappt om... Hij wil deze jongens allemaal een Bijbel geven voor de WK. Dus ze zijn heel erg gelovig binnen de selectie. Ja. Ze bidden telkens voor een belangrijke wedstrijd in de kleedkamer. Kenji is de voorman daarbij. Is iemand die echt 100% gelovig is. En ik denk dat geholpen heeft om na die lelijke situatie, na Pieter, meer betrokken, meer als een familie. En dat heeft ook geholpen. Je zegt het daar net. Ze hebben iets slechts omgedraaid als motiverend. Ja, mooi is dat. We moeten het nog even over het Nederlands elftal hebben, jongens. Natuurlijk vandaag selectie bekend geworden ook met... ik vind dat we mogen zeggen dat er 4 jullie Curaçao in zitten. Hè? Justin Kluivert, zijn opa is Curaçao's. Ja, zijn oma, ja. De oma, nemen we niet kwalijk. En dan hebben we nog de gebroeders Timber natuurlijk. En Jorel Hato natuurlijk. Ja. Dus het is, en er wordt veel gezegd over dat al die Curaçaose spelers... het zijn allemaal jongens die in Nederland geboren zijn. Maar draait eens om. Zonder ons,
had het Nederlands zelf niet zo goed gestaan. Nee, zeker Via niet. Yuri Curaçao. Ja, Bedankt voor het lenen. Ja, toch? Ik Ja. vind het heel erg mooi voor Hato. Want Oscar en ik praten telkens over onze spelers die kunnen opgeroepen worden voor Nederland. En ik zei in het begin van het jaar, het wordt moeilijk voor Hato. Bijna een mission impossible. Maar na een heel goede tweede helft van de... Bij Chelsea, hè? Ja, bij Chelsea. Heeft hij toch gehaald. Toch gehaald. En Tim Quinten. Die situatie in Feyenoord. Daarna naar Marseille. Net gehaald. Hij kwam een paar dagen eerder om te trainen. Ja. Heeft zijn plek. Zijn broer ook, Jurien. Mooie seizoen. Ja, maar hij dat is Quincy geblesseerd. Hartman niet gekozen is. Dat was ook nog Hartman. Weet je, ik zeg dit. Bijvoorbeeld Lucharel Gertruida. Ja. Dus ik begrijp in principe wat Koeman eigenlijk deed met zijn lijst, vooral in de verdediging. Maar hij is niet consequent. Hij zei, wie speelde in de tweede helft van het seizoen. Die veel minuten maakt. En ook rendement deed bij zijn club. Die ga ik oproepen. Ja. Maar om eerlijk te zijn, Ake... ik denk dat Pep Guardiola vergeten is dat hij in Manchester City speler was. Ja. Maar een goede speler natuurlijk. Maar bijna klopt, weinig minuten 100%. gemaakt. Maar mijn probleem is dat Koeman niet consequent is. Ja. Bij sommige spelers, maar sommige Maar wel. goed, weet je hoeveel je speelt, is natuurlijk de enige graadmeter. Dat kun je natuurlijk ook bij een speler uit de tweede van FCM die veel speelt. Ja, die roep je ook niet op, weet je wel. Ja. Dus je gaat uiteindelijk ook een combinatie tussen kwaliteit en speelminuten. Maar had hij ook formatie kunnen kiezen. Wat ik gek vond, zo'n Frimpong dat hij niet meegaat, weet je wel. Ja, ik ook niet verwacht. En Maar die dat is Summerville juist- je veel hebt- meedoet, vind ik wel weer heel leuk. Ja, dat is leuk. Maar weet je hebt natuurlijk, het probleem zit natuurlijk een beetje vooral voorin. Hè? Middenveld staat met Gravenberg, Reinders en De Jong. En verdedigend staat het ook wel met Van Dijk. En dan centraal Van Hekken daarnaast, denk ik dan. Ja. Toch? En dan rechts Dumfries en links hebben we nog wie? Van de Ven natuurlijk. Ja, maar hij heeft bijvoorbeeld ook Wiever meegekozen. Ook voor rechtsback. Ja. Dus ja. Maar had dan inderdaad Geertruida neergezet. Of Frimpong. Kijk, en het probleem zit voorin. Malen is natuurlijk niet echt... Sorry, Depay is natuurlijk niet echt een topspits. Malen is de man in vorm. Ja. Ik zou zeggen, zet die in de spits. Volledig. En zet dan op rechts Frimpong. Want die kan op die hele rechterkant spelen in feite, toch? Ja, ik heb net gelezen, bijvoorbeeld, hij zei, Koeman zei, Summerville is ook, kan ook op rechts spelen. Dus hij is inzetbaar op rechts. Dus kan, maar dat zou een verrassing zijn. Of ben ik fout om Summerville zo'n grote kans te geven? Ik zou hem gewoon laten spelen op de plek waarbij hij het heel goed doet. Ik vind dat wisselen helemaal niet zo goed. Laat Malen gewoon in de spits spelen. Laat Summerville gewoon links spelen. Ja, je moet niet opeens allemaal in een andere positie gaan zetten. Nee. Ik ben het met je eens hoor. Maar goed, we zullen het wel zien. Ja, en, wij zijn geen Koeman bondscoach. heeft er vast over nagedacht. Sterker nog, er zijn 17 miljoen bondscoaches. Dus goed jongens. Hebben we nog andere dingen te bespreken? Wat kunnen wij concluderen na vandaag, na deze eerste podcast? Wat zijn de belangrijkste conclusies die we kunnen trekken? Vanaf nu positief doorkijken op Curaçao en het gezeur achter ons laten? Ja, dat moeten we gewoon ook echt doen. Niet alleen maar zeggen en dan toch nog teruggaan naar dat geroddel. Nee, nu moet de focus helemaal daar zijn op iets positiefs, op iets moois. En precies wat jij zei, Maarten, dat fragment dat mensen uit hun hart spreken voor het NOS Journaal over Curaçao, dat heeft volgens mij heel veel indruk gemaakt. Ook mijn moeder had het erover toen ze het op het NOS Journaal zag. Weet je, dat is toch wel het mooie van Curaçao. Dus laten we daaraan bijdragen. Mannen, Klopt, 100%. wij zijn klaar voor vandaag. Heb jij je koffer al gepakt, Carl? Ja, nog niet helemaal. Ja, nog niet helemaal. Nou, goed verhaal. Mannen, bedankt. Tot volgende week. En dank voor het kijken. Dank voor het luisteren. Jij bedankt. Ja. Dit was Zon,